Je valt zwaar in gaat, want ik ga altijd 4 keer heen, daar is ervoor in. Joukse gemeente. En in die bakjes die je scheuren, daar doe ik het voer in en een bloekje in horen. En dan hebben ze het op en dan ging ik weer verder. Alle dagen, 4 keer daags, kamio je. Ja. Ja. In het Pinksterweekend kwamen de dieven voor het eerst. Aanroende weekend maakten ze het al. De laatste 18 gwozen waren mijn naam, hier uit het land onder de Veendiek dicht bij de Gasmer. De gwozen zitten achter stekken, omdat Jerenlien de foks al de stas sloeg. Het stek zit op slot, maar de dieven binnen gewoon oerhinnen klom. Ze hebben van neer zou hellen. Want de wiefjes hingen aaien. Ja. En wie er ik al aaien uitkwam? Ja, er waren, ik ging hier met 2 piekjes en die heb ik meenemen. Ik doe het van mijn 18e jaar al. En dus hier zou ik ook gaan. De beesten jaden bij hem en hij jaden bij de beesten. En dat is allegear hem ontnomen. Nou, ze hebben natuurlijk net alleen nog eens ganzen meegenomen, maar ik is erfgoed. De traditie is voorbij. In 1 keer is alles oer. Vraag is waar het nou die beesten meeneemt, want wat maak je ermee? De jagers in Frankrijk, die ben er gek op. Daar moest nou mooi lagen. Ja, hier in Nederland mag het net. Dus dat zou kunnen, dat ze misschien dan naar Frankrijk binnen. Dat denk ik al, ja. Ik vind het intriest als het samen moet.